ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Oeh, ik haat Smurfen! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe, ik krijg jullie nog wel! Van de ronde tafel waren het dapperst. Hoor maar, een ode aan een ridder. O, ridder zo stout, in de nacht zo koud. Wat is... Ik had een dappere ridder kunnen zijn, maar ja, ik ben maar een smurf. Wat is er fout aan een smurf? Oh, niks hoor, maar heb jij wel eens gehoord van een smurfridder? Ik haat ridders. En zo... Geen maag die ik niet zou kunnen redden. Geen draak die ik niet zou kunnen verslaan. Geen... Hè? Oh, kijk nou eens... De brug over de River Smurf. Kom mee, kom mee! Ik haat vlammen. Ik ga al. Ik ga het grote Smurf vertellen. Smurf, wat meer water op die boompotige. Klungel, het vlamt op links van je. Links van me? Links van je, Klungel, links. Niet grappig, Klungel. Ik haat fikkies. Ik haat blussen. Dat was mijn brand. Ik ben zo moe dat ik zou kunnen slaan. Oh. Hoe kan zo'n vreselijke brand ontstaan, grote Smurf? Ik weet het niet, Smurfin. Ik ben blij dat het ons dorp niet bereikt heeft. Dat is het brandalarm! Het dorpje vleugt nu. Geknutsel, potige, haal de brandweerwagen. De rest maakt een rij vanaf de rivier. Dank je, Klungel, maar mijn baard staat niet in brand. Niet te danken, grote Smurf. Oh, al mijn toverdrankjes, mijn boeken. Kijk uit, grote Smurf! Wie steekt er nou in Smurfsnaam zulke brand aan? Wie het ook was. Ik zou wel eens met hem willen babbelen. Ik zou hem... Grote Smurf, kom vlug. Kijk wat ik gevonden heb. Wat zijn dat voor sporen? Dat zijn de voetsporen van een draak. Een draak? Hè? En draken komen wel eens terug. We moeten een spoedbijeenkomst houden. Deze boeken zijn het enige dat over is uit mijn laboratorium. En zonder mijn drankjes en formule heeft het dorp weinig bescherming tegen de draak. Dus we moeten ons meteen bewapenen en beveiligen. Wat werkelijk nodig is, dat is een ridder om ons te beschermen. Ja, dichter, maar heb jij wel eens van een ridder gehoord die een smurf wil beschermen? Meen je dat echt, potige? Hup, zo smurfelijk.
Zou iemand me kunnen vertellen waar we op staan te wachten? Ik mis mijn schoonheidsslaapje. Had iemand het over slapen? Oh. Ik haat wachten. Boterige zei alleen maar dat we hier moesten zijn en het was belangrijk. Edele dames en smurfjes, mag ik u voorstellen? Ridder Boterige. Boterige, wat doe je toch allemaal? Ik ben van plan de draak te verslaan. De draak verslaan? De draak verslaan? Boterige, ben je wel helemaal bij een versmurf? Je bent toch geen partij voor een gemene grote draak? Jij bedoelt, hij is geen partij voor mij? Ja, dat is een goede grap. Boterige zegt dat het een grap is. Een grap? Het is geen grap. Ik ga het dorp redden van de draak. Wees voorzichtig, Boterige. Tot ziens, en hou je smurf. En onthoud goed, zeg niks tegen grote smurf. Dat beloven wij. Nou, hoe vind ik die draak? Hij hoorde me natuurlijk aankomen en daarom is hij als de dood. Of misschien hoorde hij me juist niet aankomen. Pas op, meneer de draak, Poter komt eraan. Kom op, Poter, laat zien hoe dapper je werkelijk bent. Smurf het maar toe, je bent alleen maar een kleine smurf. Een drie appels hoge blauwe smurf. Jij wordt nooit een echte ridder. En als ik terugkom in het dorp, gaan alle smurfen me uitlachen. Over smurf nog aan toe, wat moet ik nou doen? Hé, wat is dat? Een ridder! Een echte ridder! Zou hij de smurfen willen beschermen? Er is maar één manier om erachter te komen. Huh? Ze zitten nog steeds achter me aan. Ik moet een plek vinden om me te verbergen. Zelfs te weinig om een vleespastei te kopen. Oh, wat zou ik die geven voor een goede maaltijd en een goed slok bier. Neem me niet kwalijk, meneer de ridder. Wie is daar? Toon u zelf. Ik heb Boterige smurf. Wee, mij? Een pratende muis? Ik ben geen muis, ik ben een smurf. Ha. Een smurf? Ben je alleen? Ja, meneer. Goed. Bent u een echte ridder? Jazeker. Ik ben ridder Lanceloot van de Ronde Tafel. De beroemde ridder van de Ronde Tafel? Precies wat je zegt. Oh, nou ja, dan bent u zeker niet geïnteresseerd in een klus, hè? Wat voor soort klus is dat, mijn kleine vriend? Mijn dorp beschermen. Is jouw dorp goed verstopt? Oh, zeker. Niemand kan het vinden. Is er eten en drinken? U zegt het maar. Goed, dan doe ik het wel. Oh, dank u, ridder Lanceloot. Heeft grote smurf je niet gezegd dat je... Grote smurf! Grote smurf! Smurven, dit is ridder Lanceloot, ridder van de Ronde Tafel. Oh. En hij gaat ons dorp beschermen tegen de draak. Draak, zei je. Maar over een draak heb je het helemaal niet gehad. Oh, maar weet u, het is alleen maar zo'n ordinair vuurspuwend beestje. Dat is geen probleem voor u, ridder Lanceloot. Grote smurf, vindt u hem ook niet versmurfelijk indrukwekkend? Hi, smurf, wat maak je daar? Overheerlijke cakes om van te smullen, smurfin. Oh jee, zou je er eentje voor mij kunnen maken? Ik wil er een aan ridder Lanceloot geven. Sorry, smurfin, maar deze zijn al allemaal voor ridder Lanceloot. Wat een bof, smurf, hè?
doen? Creëren, Smurfin, creëren. Oh, zou je mij een grote dienst willen bewijzen en voor mij een gedicht maken voor Ridder Lancelot? Oh nee, ik heb al een gedicht voor hem gemaakt en het heet Ode aan de Ridder. En gaat het, Ridder Lancelot? Ik zou zeggen, het kan niet beter. Frutsel. Knutsel is de naam. Knutsel. Kan ik soms nog iets anders voor u doen? Jazeker. Mijn harnas uitdeuken. Ik heb veel blikschade. Hé, Knutsel, wat doe je met Smurfs naam? Ridder Lancelot wil dat ik zijn harnas uitdeuk. En nou en ik moet het van hem poetsen. Uitdeuken is veel belangrijker. Hé, Knutsel, stop, stop! Oh, mijn taarten, mijn prachtige taarten. Nou kijk, ouwe, misschien is morgen een betere dag om op drakenjacht te gaan. De reis heeft mij ontzettend vermoeid. Maar dat zei u gisteren toch ook al, Ridder Lancelot? Ja, maar het was ook een hele lange reis. Knutsel! Potige, waar is iedereen? Maar ik weet wel waar ze zijn. Ah, dit is het leven. Wanneer gaat u tegen de draak vechten, Ridder Lancelot? Gauw, kleintje, gauw. Maar ik moet eerst goed uitrusten. Een draak verslaan vergt veel kracht en dapperheid. Gek. Iets zegt me dat deze ridder niet is wat hij zegt dat hij is. Hier, meneer ridder. Ja. Voor mij. Wat is het? Het is een verrassing. Ja. Ridder Lancelot, nee! Mijn smurf bij een verrassing. Aha, neem me niet kwalijk, lol, smurf. Geen smurf is volmaakt. Genoeg. Nou wil ik slapen, Smurfen. Deze geheime bijeenkomst is om jullie te waarschuwen dat de draak ons dorp elk ogenblik kan aanvallen. Maar ook om het over die ridder Lancelot te hebben. Ik geloof dat hij helemaal geen ridder is, maar een doodgewone dief en een lafaard. Die helemaal niet van plan is om ooit tegen de draak te vechten. Ja, maar grote smurf, ik kan het niet. Laat mij uitpraten, potige. Ik heb een plannetje dat ons de waarheid zal vertellen over die ridder Lancelot. We maken een fopdraak en die laten we ons dorp aanvallen. En wat die zogenaamde ridder dan zal doen, dat weten we meteen. Het eerste wat we morgen doen, is ons plannetje uitwerken. Een plan, hè? Het is niet waar. Dat moet ik nog eens zien. Potige, hoe zou je het vinden mijn leerling ridder te zijn? Leerling ridder? Ja, wat inhoudt dat je deugdzaam en eerzaam moet zijn en altijd de waarheid vertellen moet. De waarheid vertellen moet? Anders word je nooit een goed ridder. Oké, Klungel, trek die hefboom naar rechts. Oké, Knutsel. Nee, klungel die hefboom naar rechts, rechts! Oké, Knutsel! Wat een insmurfwekkende draak, Knutsel Smurf. Ik ben hem juist aan het uitproberen, grote Smurf. Wanneer je wilt, klungel! Luilak, laat die brul eens horen! Zoals u ziet, grote Smurf, moet ik nog wat kleinigheidjes afwerken. Maar vanmiddag zal hij gegarandeerd klaar zijn. Heel erg goed, Knutsel. Nou, als die draak zich ooit weer durft te vertonen, zijn wij gereed. Met of zonder die zogenaamde ridder Lancelot. Ik weet niet wat ik moet doen, Smurfin. Grote Smurf zei dat we die fopdraak geheim moesten houden. Maar nou ik een leerling ridder ben, voel ik dat ik... Dat je het ridder Lancelot moet vertellen. Ja. Potige, je moet altijd doen wat grote Smurf zegt. Hij weet het beste. Ja, je hebt gelijk. Oh...
Juist, zo moet je het doen, potige. Je wordt een knaller van een ridder. Je bent dapper, eerzaam en je vertelt de waarheid altijd. Hè? Niet altijd, ridder Lancelot. Oh. Het is een geheim. Ik mag u niks vertellen over die fopdraak. Een fopdraak? Oh. Zo, ze willen me een examentje laten afleggen, hè? Maak je geen zorgen, potige. Ik slaag met vlag en wimpel, ja. Nou, schiet een beetje op, potige. Ik moet toch een draak verslaan? Heer, alsjeblieft, ridder Lancelot. Ik ben gereed. Laat die vreselijke draak maar komen. U gaat hem toch geen pijn doen, ridder Lancelot? Pijn doen? Natuurlijk niet. Ik wil hem alleen maar een beetje bang maken. En die anderen een lesje geven. Ze zijn klaar. Bril Smurf, nou jij. Wees maar niet bang, grote Smurf. Ik laat u niet in de steek. U kunt altijd op mij rekenen, grote Smurf. Ik zeg altijd... Vooruit, Bril Smurf. Ja, grote Smurf. Smurfin, de anderen moeten zich gereed houden en naar de alarmbel luisteren. Ja, grote Smurf. Ik hoop dat het lukt. Ridder Lancelot, de draak komt eraan. U moet ons komen redden, ridder Lancelot. Oh, het is verschrikkelijk. Oh, het is afschuwelijk. Natuurlijk red ik jullie. Echt waar? Ik bedoel, echt waar? Potige, mijn zwaard! Wacht hier, lieve vrienden. Ik versla die laffe draak even. Hé, misschien is hij toch een ridder van de ronde tafel. Niet misschien, hij is het echt. Naar rechts draaien, Klungel. Oké, Knutsel. Naar rechts, Klungel, rechts. Oh, ja, rechts. Laila, klaar op de brillen. Laila, brillen. Oh ja. Is de vlammenadem klaar, Smulsmurf? Ja, hoor, kijk maar. Goeie bril, Luilak. Ja, hè? Waarom stoppen we nou? We botsten tegen een hele grote boom met schubben. Een boom met schubben? Herstel, een hele grote draak met schubben. Laten we hier wegsmurven. Daar komen ze aan. Hou je gereed. Oh, ik zie er beeldig uit. Nou goed, dan smurfjes van me. Jullie weten wat we doen. Het moet net echt zijn. Daar heb je de draak! Help! Ik haat draak! Nee, de draak. Oh, alsjeblieft, genade. Grootschubbig beest. Niet overdrijven, Heeper Smurf. Kom jij maar op, ellendige hagedis. Of durf je niet tegen me op? Vergis ik me. Onmogelijk, ik vergis me toch bijna nooit. Kijk toch uit waar je smurft, Knutsel. Knutsel, ben jij het? Grote Smurf, dat is de echte draak. Ik moet mijn smurfen waarschuwen. Help! Help! Stop, luister allemaal. Die draak is echt. Echt? Smurf voor je leven! Potige! De draak is echt! Grote Smurf heeft het gezegd! Oh nee, die ridder Lancelot die denkt van niet! Kom en ontmoet je meerdere, jij ellendig beest! Ridder Lancelot, die draak is geen flopdraak, het is een echte! Echt? Bedoel je? Kijk! Oh, wee mij! Ik wil hier weg! Hij is helemaal geen ridder. Hij is niets meer dan een lafaard. Potige, kijk uit! Help!
Wees maar niet bang, Smurfin. Ik bescherm je wel. Oh, Poutige, wees voorzichtig. Richten en vuur! Ja. Hier, meneer Draken, verrassing voor je. Ja. Ik moet hem hier uit het dorp zien te krijgen, anders vernielt hij alles nog. Jij bent niks meer dan een omhooggevallen hagedis, jij schubbevacht. Smurf me dan als je kan. Smurf in! Zeg tegen grote Smurf de sluis te openen als ik bij de brug ben. Oké, Potige. Tot hiertoe en niet verder, dikzak. Het is tijd om af te koelen. Hij was een dappere Smurf. Potige! Wat is er gebeurd? We dachten dat je dood was. Wat is er met je gebeurd? Hierbij sla ik u tot ridder Potige, ridder van de Smurfentafel. Drie hoeraatjes voor Potige, hyperapiep! Hoera! Hyperapiep! Hoera! Piep en de piep. Hoera!